In het jaar 2022 zal regering Santokki Brunswijk het niet meer hebben over de pijn die de samenleving moet dragen, omdat we langzaam uit de precaire situatie geraken. Dit zal volgens president Chandrika Prasad Santokki in 2022 in vele facetten terug te zien zijn. Een goed begin hiervan is volgens het staatshoofd de aanpassing van de belastingvrije grens. Ook zal Suriname in 2022 meer meetellen op internationaal niveau. En ik ben blij dat vanaf 1 januari de werkende klasse al de vruchten gaat plukken. Door onder andere de aanpassing van de belastingvrije grens, de verruimde belastingsgeven en verlagen van belastingen op bonussen. En ik garandeer u, volk van Suriname, het blijft niet daarbij. U zult merken dat het beter zal gaan, step by step. Ons beleid dat er in uitvoering is, dankzij goede voorbereiding van deze regering, zal er steeds meer verlichting brengen. De stabilisatie van de koers en de economie zullen positieve effecten hebben op het bedrijfsleven, de economie, maar vooral op de samenleving. In 2022 zal Suriname in internationaal opzicht nog meer meetellen door het toegenomen vertrouwen van het buitenland. Daarom gaan we in diverse landen ambassades of consulaten vestigen om zodoende de relaties te versterken en de uitwisselingen op gang brengen. De president heeft in zijn nieuwjaarsboodschap wederom het geweld tegen journalisten afgekeurd. Alle vormen van criminaliteit moeten goed, effectief en gecoördineerd worden aangepakt. Het staatshoofd wijst erop dat de regering bereid is te handelen waar zaken fout zijn verlopen. Dat is een inbreuk op de rechtsorde en hiervoor moet er herstel komen. Geweld en intimidatie naar journalisten en de samenleving toe laat ik niet toe. Ook hier zal daarom de nodige correctiemaatregelen moeten komen van de veiligheidsdiensten, de opsporingsdiensten en de rechterlijke macht. De regering zal altijd in dialoog blijven met de journalisten en de mediagemeenschap. En dat garandeer ik u ook voor 2022. President Chandrika Prasad Santokki zegt dat 2022 een beter jaar zal worden, waarbij lastenverlichting en perspectief het voortouw zullen hebben. Het vertrouwen in economisch herstel keert volgens hem langzaam maar zeker terug, mede dankzij het herstelplan, het tripartietakkoord en de samenwerking met internationale organisaties zoals het IMF. Desondanks verwacht president Santokki dat we als volk hard blijven werken aan het verdere herstel van de Surinaamse economie.